Tjen Alven kwam van de Ljouwerterkant een kapwijndestriet Waidel. Op zwarte wijzijn zwaaide het rietuig de Homeije in van Vijversburg. Zat hier de poorten in het grind knieën en schiemen van het rio in de vensters van de villa weerspiegelen, zeer de laanheer oer het schouder naar boeten. Benijd wat er net nog de gast wezen mocht en hokker needzaken efter de beziete stekken konen. Om mooi sok hoenewaarde dik uit te gaan. Hij kwam oer rein, stie heel versiede efter het gedien te loeren, doet de koetsier dokter Koperberg hulp bij het uitstappen. Die nachts hier het rijnt. Tussen de bjemmen hong een damp fluus dat stadig in het schuster van de bosk oploste. Verdwaald in gedachten stie de loonheer die moaas van de tuinwarm van zijn werkkamer, dat er uitzag op het park met gazons, bielden, bloemenperken en slingerpaden, oer skade van iken en boeken en treurbjemmen. Hij hier onrustig slipt, akelig dreemt en tierden wekker in een onwezentlich tjuster opsjongen als in een tasstonden van dee en besturing. Als het heel kan, wil ik nog één keer de tocht naar Boppen maaien. Liek als ik me huidie in de zomer van 1869. Het wie op een snijn doet er mij vregen voor een kuier naar de Belvedere. Als laai het hem op een leer en had er de eind aankomen field, hoe we nog eens het panorama in hem opnemen. Do bist de jenigste tjen wat ik mij uitriek kin. Nee, jeder heb ik tjen immen sissen kin, wat mij een libbelang plegen en in een waai stie. Neem het mij net kwee aan, dat ik mij tjen oer deze vrijmoedig uiteren ha, dat ik daar belast met dingen des pad nog deel on hast. Er is maar één mijn eigen. Boeten die ha ik net één tjen wat ik mij uitpraten kin. Rest nog wat uit, zei Helena en bracht hem naar de bank. Maar hij woer naar de telescoop, oer het veldje. Mooi in een ene hoorn wandelstok hadden er maar de oren Helena bij de heren. Saroen ze naar de ronen van de bosk dat de polderdiek om het Gruitloon slingeret. Tussen de uiterste bjemmen stier de kunstig bouwde Belvedere, maar als bekroning een siepelvormig koepeltje, maar daarop een goudbeleine wijnvaan. Helena bleef verweend en verweest efter in het grutte huis dat ze in eerst blijven koe. In die tasstoan liet ze haar gedachten gaan over de toekomst. Ze wist, Vijversburg loslitten en verhuisje zou haar aan het hart gaan. Maar als de vievertuin en het stuk bosk aan de Zoaningta een iepenbier tagonkelijk kuienpark waard en het college van regenten van de stichting op Tautenburg het beheer kregen over Vijversburg, zou ze zwarte wijs aan verletten. Maar waar moest ze hinnen?